Wist u dat in van de meest gegeten vruchten in Brasilia u risico op in beroerte met wel 340% kan verhogen, wat ik vandaag gaan vullen, zal u chokeren, en kan u risen of dat van iemand die u heeft redden. Deze informatie is zo belangrijk dat artsen over de hele wereld hun families waarschuwen, maar slechts weinig patiënten kennen deze alarmerende waarheid. Mijn naam is Dr. Niet Onthulf. Ik ben neuroloog al meer dan 20 jaar, gespecialiseerd in cerebrovasculaire aandoeningen, en vandaag deel ik recente wetenschappelijke ontdekkingen met u die uw kijk op voeding volledig kunnen veranderen. Gedurende mijn carrière heb ik meer dan 15.000 patiënten met een beroerte behandeld, en wat ik ontdekte maakte mij diep bezorgd. Er is een patroon dat zich herhaalt in 7 op de 10 gevallen die ik behandel. Ze consumeerden allemaal regelmatig een specifieke vrucht, in de veronderstelling dat het goed was voor hun gezondheid. Voordat ik verder ga, moet u één ding begrijpen: ik ben hier niet om paniek te zaaien, maar om levens te redden. Elk woord dat ik spreek is gebaseerd op strikt wetenschappelijk bewijs en mijn klinische ervaring. Als u of iemand in uw familie ouder dan 60 jaar is, kijk dan tot het einde. Uw leven kan ervan afhangen. De vrucht waar ik het over heb, wordt dagelijks door miljoenen Nederlanders gegeten. Hij is aanwezig op het ontbijt, in smoothies, sappen en wordt zelfs door sommige professionals aanbevolen als supergezond. Maar wat de meesten niet weten, is dat deze vrucht stoffen bevat die, wanneer ze in overmaat of op de verkeerde manier worden geconsumeerd, een cascade van gebeurtenissen kunnen veroorzaken, die rechtstreeks leiden tot een beroerte. Laat mij het verhaal vertellen van mevrouw Anna de Vries, 60 dat wonende in Utrecht. Anna was altijd een uiterst zorgvuldig persoon wat haar gezondheid betreft. Ze wandelde elke ochtend, nam haar medicijnen braaf, en volgde een dieet dat ze gezond achtte. Elke dag, zonder uitzondering, begon ze de dag met een smoothie met 2 van deze specifieke vruchten, volle melk en suiker. Om energie en vitaminen te krijgen, zei ze tegen haar dochters. Gedurende 3 jaar hield Anna deze routine trouw aan. Ze voelde zich goed, energiek, en haar routinematige onderzoeken toonden altijd schijnbaar normale resultaten, totdat ze op een dinsdag in september, terwijl ze haar planten in de tuin water gaf, plotseling een intense hoofdpijn kreeg, anders dan alles wat ze ooit had meegemaakt. Daarna verloor ze de kracht in haar rechterarm, en had ze moeite met spreken. Het was de meest verwoestende beroerte die ik ooit in mijn carrière heb gezien. Toen Anna in het ziekenhuis aankwam, was het bijna 4 uur sinds het begin van de symptomen. Te laat voor veel van de interventies die de schade hadden kunnen minimaliseren. Tijdens het medisch onderzoek ontdekten we iets alarmerends. Haar kaliumspiegel was extreem hoog, net als haar ontstekingsmarkers. De boosdoener, de dagelijkse smoothie die ze als gezond beschouwde. Regeer met 1-0 als u nog steeds bij me bent en wilt ontdekken welke vrucht Anna bijna het leven heeft gekost. De vrucht in kwestie is de banaan. Ja, u hoorde het goed. De banaan kan, wanneer deze in overmaat of in specifieke combinaties wordt geconsumeerd, een echte trigger voor een beroerte worden bij mensen ouder dan 60 jaar. Maar voordat u alle bananen weg gaat gooien, laat me precies uitleggen waarom dit gebeurt en hoe u zelf kunt beschermen. De banaan is van nature rijk aan kalium, met ongeveer 400 ml per vrucht. Voor gezonde mensen is dit geen probleem, maar als wij het hebben over ouderen, vooral degenen die al medicijnen gebruiken voor hoge bloeddruk, diabetes of hartproblemen, kan een teveel aan dodelijk worden. Wat er gebeurt is dat veel gangbare medicijnen, zoals ACE-remmers, angiotensinereceptorblokkers en kaliumsparende diuretica, ervoor zorgen dat het lichaam meer kalium vasthoudt dan het zou moeten.
Toen Anna 2 grote bananen per dag at, samen met andere kaliumrijke voedingsmiddelen, en nog steeds haar medicijnen tegen hoge bloeddruk nam, ontstond er een perfecte storm. Het teveel aan kalium in het bloed, hyperkaliëmie genoemd, veroorzaakte veranderingen in het hartritme, vasculair, ontsteking en uiteindelijk het scheuren van een bloedvat in de hersenen. Maar het verhaal houdt hier niet op. Ik moet het hebben over de heer Jan de Jong, 7 uit Rotterdam. Jan had al 50 jaar diabetes en volgde nauwgezet het dieet dat door zijn endocrinoloog werd aanbevolen. Omdat de banaan een lage glycemische index heeft, dacht hij dat hij deze zonder beperkingen kon consumeren. Elke middag, na de lunch, at Jan 2 kleine bananen als dessert, om de spijsvertering te helpen en energie te geven voor de wandeling, zoals hij me vertelde. Wat Jan niet wist, is dat de banaan een stof bevat die tyramine wordt genoemd, die bij gevoelige mensen plotselinge pieken in de bloeddruk kan veroorzaken. Bovendien kan het, wanneer het in grote hoeveelheden wordt geconsumeerd samen met bepaalde antidiuretica, in reactie veroorzaken die serotonine-syndroom wordt genoemd, wat de bloeddruk gevaarlijk verhoogt en hersenbloedvaten kan scheuren. In januari van vorig jaar zat Jan televisie te kijken, toen hij een explosie in zijn hoofd voelde. Zijn vrouw vond hem bewusteloos in zijn fauteuil. De hersenbloeding was zo ernstig dat hij 3 weken in coma lag. Toen hij wakker werd, had hij het spreken en de beweging van de linkerkant van zijn lichaam volledig verloren. Tijdens het onderzoek ontdekten we dat zijn tyraminespiegel 600% boven normaal was. Als dit u verbaasde, wacht dan tot u hoort wat er vervolgens komt. Het derde geval dat mijn perspectief voor altijd veranderde, was dat van mevrouw Els van Dijk, in Vertersound de Nehergia, gepensioneerde lerares uit Amsterdam. Els stond in de familie bekend als de gezondste van allemaal. Ze deed yoga, meditatie, at alleen de biologische producten, en volgde een dieet rijk aan fruit. Haar favoriete vrucht, bananen. Ze at er minstens 3 per dag, 1 bij het ontbijt, 1 bij de middagsnack, en 1 voor het slapen gaan, om te ontspannen en beter te slapen. Wat mevrouw Ellis niet wist, is dat bananen tryptofaan bevatten, een aminozuur, dat in overmatige hoeveelheden gevaarlijk kan interageren met medicijnen tegen angst en depressie. Ze slikte al een paar jaar een licht antidepressivum op aanraden van haar geriater, om de eenzaamheid na de dood van haar man te verwerken. De combinatie van het tryptofaan in de banaan en het medicijn creëerde een synergetisch effect dat haar bloedstoling drastisch veranderde. In maart tijdens een yogales kreeg mevrouw Els wat we een TIA noemen, een transient ischemic attack. Het was als een mini-beroerte die slechts enkele minuten duurde, maar die dient als een rode vlag voor een volledige beroerte. Gelukkig werd mevrouw Ellis snel geholpen en konden we de oorzaak identificeren voordat er iets ernstigers gebeurde. Maar hoeveel mensen hebben niet zoveel geluk? Hoeveel ouderen consumeren op dit moment overmatig bananen, zonder zich bewust te zijn van het risico dat ze lopen? Het vierde verhaal dat ik wil delen, gaat over de heer Piet, 96 jaar, een gepensioneerde metselaar uit Groningen. Piet was altijd kerngezond. Hij werkte sinds zijn 14e, had nog nooit een ziekenhuis van binnen gezien, en was daar trots op. Zijn enige zwakke punt qua voeding waren de bakbananen, die hij praktisch elke dag gekookt of gebakken at. Bakbanaan is medicijn, zei hij altijd, iets wat hij van zijn oma had overgenomen. Piet wist niet dat hij een genetische aanleg had voor bloedstolingsproblemen. Dit komt vaker voor dan we denken. Ongeveer 12% van de bevolking boven de 60 jaar heeft een of andere mate van bloedstollingsstoornis, zonder het te weten. De bakbanaan,
omdat deze groter en geconcentreerder is in bepaalde verbindingen, verergerde dit stille probleem. In augustus, tijdens een visreisje met zijn kleinkinderen, begon Piet zich verward te voelen en moeite te hebben met het coördineren van zijn bewegingen. Aanvankelijk dachten ze allemaal dat het de warmte of vermoeidheid was, maar binnen enkele minuten kon hij geen zinnige zinnen meer vormen en begon hij te kwijlen. Het was een ischemische beroerte in progressie. Wat me het meest reikte in het geval van Piet, was de ontdekking dat hij de afgelopen weken zijn consumptie van bananen had verhoogd, tot wel 4 per dag, omdat hij zich zwakker voelde en geloofde dat de vrucht hem meer energie zou geven. In werkelijkheid overbelastte het te veel zijn cardiovasculair systeem en bereidde het de weg voor de beroerte. Nu voordat ik verder ga met meer gevallen, moet ik een belangrijke pauze inlassen. Als je tot hier bent gekomen en de ernst van deze situatie begint te beseffen, wil ik je iets vragen. Abonneer je nu op dit kanaal en activeer het belletje voor meldingen. Waarom? Omdat informatie als deze levens kan redden, maar het alleen werkt als het bij de juiste mensen op het juiste moment aankomt. Elke dag krijg ik berichten van familieleden die hun dankbaarheid uitspreken, omdat ze dit kanaal op tijd hebben ontdekt om hun dierbaren te helpen. Laat niemand die je liefhebt dit te laten ontdekken. Abonneer je nu en verzeker je ervan dat je altijd blijft over gezondheidsinformatie, die het verschil tussen leven en dood kan betekenen. Vervolgelijk met de gevallen die mijn medische perceptie hebben veranderd, moet ik het hebben over mevrouw Great, 18 jaar, huisvrouw uit Maastricht. Great was een extreem actieve dame voor haar leeftijd. Ze verzorgde haar huis alleen, deed haar eigen boodschappen en hield een onberispelijke toon. Haar ochtendroutine omvatte een smoothie met banaan, melk, havermout en honing, een recept dat ze van haar moeder had geleerd en dat ze aan haar dochters had doorgegeven, als het geheim van de lange levensduur van de familie. Wat niemand in de familie wist, was dat Great in de loop der jaren een aandoening had ontwikkeld, die micro-angiopathie diabetica wordt genoemd, kleine beschadigingen aan de bloedvaten veroorzaakt door tientallen jaren ongediagnosticeerde diabetes. Ze had nooit regelmatig onderzoeken laten doen, omdat ze zich altijd goed voelde. De combinatie van de banaan, met volle melk, creëerde pieken in insuline, die samen met de reeds bestaande microtrombie een extreem gevaarlijk scenario vormden. In december, terwijl ze het kerstdiner voor de familie voorbereidde, voelde Great een brandend gevoel aan de rechterkant van haar hoofd, gevolgd door een gevoel van flauwvallen. Ze probeerde zich aan het fornuis vast te houden, maar viel neer. Haar dochters vonden haar op de keukenvloer, bij bewustzijn, maar met de helft van haar gezicht verlamd en zonder haar rechterarm te kunnen bewegen. De beroerte van Great werd geclassificeerd als lacunair, kleine infarcten in diepe delen van de hersenen, vaak veroorzaakt door de combinatie van onbehandelde diabetes en een overbelasting van kalium. Het meest tragische is dat dit type beroerte voor 20% te voorkomen is met adequate medische begeleiding en eenvoudige aanpassingen in de voeding. Het 6e geval dat ik wil delen, betreft de heer Jan, 66 jaar, een gepensioneerde accountant uit Amsterdam. Jan was in alles in zijn leven nauwgezet. Hij controleerde zijn financiën, organiseerde zijn medicijnen in aparte vakjes, per dag van de week, en volgde instructies. Nadat hij in een tijdschrift had gelezen dat banaan het perfecte fruit voor ouderen was, begon hij elke dag 2 kleine bananen te eten, altijd om 15 uur, met zijn middagkoffie. Jan slikte warfarine, een bloedverdunner, vanwege een atriumfibrillatie, die hij jaren eerder had ontwikkeld.
Wat hij niet wist, is dat de vitamineket in de banaan, hoewel in kleine hoeveelheden, kan interfereren met anticoagulantia, wanneer het consequent op hetzelfde tijdstip elke dag wordt geconsumeerd. Dit veroorzaakt fluctuaties in het effect van het medicijn die fataal kunnen zijn. Gedurende maanden hield Jan deze routine aan zonder duidelijke problemen. Zijn bloedstolingstesten, die maandelijks werden uitgevoerd, vertoonden kleine variaties die de cardioloog toeschreef aan normale variaties, totdat Jan, in september, tijdens een routinecontrole, terloops over zijn bananenroutine, met de arts sprak. Onmiddellijk werden er gedetailleerdere onderzoeken aangevraagd. De resultaten toonden aan dat Jan op een achtbaan van bloedstoling zat. Soms was zijn bloed te dun bloedingsrisico, soms te dik risico op stolsels. Het was een tijdbom. 2 weken later, terwijl hij naar de wedstrijd van zijn team keek, kreeg Jan een TIA, die gemakkelijk tot een volledige beroerte had kunnen leiden. Het zevende verhaal, dat mijn medische praktijk voor altijd veranderde, is dat van mevrouw Lisbeth, 77 jaar, gepensioneerde jaester uit Amsterdam. Lisbeth had een bijzonderheid, ze had al 20 jaar hoge bloeddruk, maar die was altijd goed onder controle, met medicijnen. Ze volgde de medische adviezen nauwgezet op, nam haar medicijnen op tijd en maakte regelmatige wandelingen langs de kust van Zandvoort, waar ze met haar dochter woonde. Haar traditie was om elke ochtend voor haar wandeling een smoothie van bananen met kokosmelk te drinken. Het geeft me energie en het is lekker, zei ze. Wat Lisbeth niet wist, was dat ze een potentieel dodelijke combinatie kalium, kokosmelk, reik aan kalium en verzadigde vetten, medicijnen tegen hoge bloeddruk, die kalium van. Daarnaast had Lisbeth, zonder het te weten, een milde nierinsufficiëntie ontwikkeld, gebruikelijk bij ouderen, maar vaak onopgemerkt. Haar nieren konden het overtollige niet meer efficiënt afvoeren. Gedurende maanden stapelde haar kaliumgehalte zich stilletjes op. In februari, tijdens haar ochtendwandel op het strand, kreeg Lisbeth heftige hartkloppingen, gevolgd door duizeligheid en pijn op de borst. Ze dacht dat het vermoeidheid was en ging op een bankje zitten. Minuten later viel ze flauw en toevallig pisserende paramedicus hielp haar onmiddellijk. In het ziekenhuis ontdekten we dat ze ernstige hyperkalemie had. Haar kaliumgehalte zo hoog dat het op elk moment een hartstilstand had kunnen veroorzaken. Wat me het meest trof in het geval van Lisbeth, was dat ze slechts enkele kaliumpunten verwijderd was van een beroerte. Haar geluk was dat ze flauw viel op een plek waar onmiddellijk hulp beschikbaar was. Ja. Als deze verhalen u zorgen baren, is dat precies de reactie die ik hoop te bereiken. Maar ik wil niet dat u hier weggaat met angst, maar wel met kennis om uzelf te beschermen. Het 8e geval dat ik moet delen, is misschien wel het minst aangrijpende van allemaal. De heer Oswald, 8 jaar, gepensioneerde geschiedenisleraar, uit Groningen, weduwnaar sinds 3 jaar. Oswald woonde alleen, uit eigen vrije wil, in een klein appartement in het centrum van de. Hij was een belezen man, invurige lezer, en behield zijn onafhankelijkheid met trots. Zijn enige culinair extravagantie waren de manen die hij elke vrijdag op de markt kocht, altijd 6 stuks, die precies een week meegingen, 1 per dag. Oswald had de nieuwe bloeddruk en nam een medicijn genaamd tironolacton, in kaliumsparend, diuretica. Hij volgde alle medische nauwkeurig op,
maar had nooit specifieke instructies gekregen over het eten van bananen. In zijn ogen was fruit altijd gezond, zeker voor een Wat er met Oswald gebeurde, heeft me een les geleerd, die ik tot de dag van Het belang van duidelijke communicatie tussen arts en patiënt, jarenlang hij redelijk zijn de manen veronderstel dat hij goed voor zijn gezondheid zorgde, zijn routine onderzettes, zijn routine onderzoeken les, metten titates onders en vaartbaar, zouden In april zat Oswald in zijn favoriete stoel te lezen toen hij tinteling in zijn vingers begon te voelen, gevolgd door toenemende Hij probeerde op te staan om Walter te maar zijn billen reageerden niet goed. Hij slaagde erin om een buurvrouw te bellen, die onmiddellijk een ambulance beet. In het ziekenhuis ontdekten we dat Oswald matige tot ernstige hypokaliemie, zijn spieren werden aangetast door het overtollige inclusief de hartspier. Hij stond op het punt van een fatale hartritmestoornis, die kon leiden tot zowel hartstilstand als een beroerte. De nettende, het negende en laatste geval dat ik vandaag wettendste moed vertegenwoordigt. Mevrouw Francisca, 70 jaar, gepensioneerde winkelierster uit Maastricht, moeder van 4 kinderen en oma van 12 kleinkinderen. Francisca was altijd een sterke, hardwerkende vrouw, die haar kinderen alleen opvoedde, nadat ze opvoedde. Mevrouw voor 7-jarige leeftijd weduwe was geworden. Mevrouw voor ze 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 Mevrouw Francisca Mevrouw Mevrouw voor ze 1 deed het ontbijt en 1 beeld avondeten. Zeekote, titten, mevrouw, titten, bewoonte, titten. Haar oudste dochter, die verpleegster is, keek een van mijn video's over de verborgen risico's van mevrouderen en sprak onmiddellijk met haar moeder. Aanvankelijk verzette Francisca zich. Hoe kan een baan slecht zijn? Het is fruit, zeker, maar haar dochter drong aan en ze Mevrouw titten. Mevrouw tijdens het consult legde ik de risico's gedetailleerd. Mevrouw stiefik onderzoeken aan. Mevrouw titten Mevrouw aan nikte hyperkalium. Mevrouw titten. We pasten haar dit aan. Mevrouw titten. Mevrouw titten. Mevrouw dit. Mevrouw James. Mevrouw titten. Mevrouw titten. Mevrouw titten. Mevrouw titten. Mevrouw titten. Mevrouw titten. Mevrouw Francisca voorkwam niet alleen in beroerte, maar verbeterde
ook aanzienlijk haar kwaliteit van leven. Nieuws. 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 Nevoethings. Nevoethisten tutten. Nevoethings. Nevoethisten tutten tutten tutten. Ons. Nevoethisten tutten. Nevoethisten tutten. Nevoethings. Nevoethisten tutten. Nevoethisten tutten. Nevoethisten tutten. Nevoethisten tutten. Nevoethings. Nevoethisten tutten. Voor een gezonde persoon met perfect functionerende nieren en die geen medicijnen neemt die het kaliumgehalte beïnvloeden, is dit geen probleem. Maar als we het hebben over mensen ouder dan 60 jaar, verandert de situatie volledig. Ten eerste is het belangrijk om te begrijpen dat naarmate wij ouder worden, onze nieren van natuur een deel van hun filtercapaciteit verliezen. Op 70-jarige leeftijd kan een persoon tot 30% van de nierfunctie hebben verloren, zonder duidelijke symptomen. Dit betekent dat overtollig kalium niet goed wordt afgevoerd en zich in het bloed ophoopt. Ten tweede verstoren veel medicijnen, die vaak bij ouderen worden gebruikt, de kaliumafvoer. Medicijnen tegen hoge bloeddruk, zoals ACE-remmers, captopril en allopril, angiotensin receptorblokkers, losartan, valsartan en kaliumsparende diuretica, spironolactoon, zorgen ervoor dat het lichaam meer kalium vasthoudt. Wanneer u bananen aan de vergelijking toevoegt, ontstaat er een overbelasting die fataal kan zijn. Derde, bananen bevatten andere stoffen die problematisch kunnen zijn voor ouderen. Theramine, vooral aanwezig in zeer rijpe bananen, kan plotseling pieken in de bloeddruk veroorzaken bij mensen die bepaalde antidepressiva gebruiken. Tryptofaan kan interageren met medicijnen tegen angst en depressie, waardoor de bloedstolling verandert. Maar wat mij als neuroloog het meest zorgen baart, is het effect van hyperkaliëmie, overmaat aan kalium op het cardiovasculair en cerebrale systeem. En te veel aan kalium. Nevoethisten peek, bespreek dit met uw arts. Laat hem of haar deze video zien. Vraag specifiek naar uw kaliumwaarden en of de medicijnen die u gebruikt kunnen interageren met de consumptie van bananen. Nu wil ik niet dat u denkt dat u helemaal moet stoppen met het eten van bananen. Het fruit heeft belangrijke voordelen. Het is rijk aan vitamine B6, vitamine C, vezels en antioxidanten. Het geheim zit in bewuste en gecontroleerde consumptie voor mensen ouder dan 60 jaar. Vooral diegenen die medicijnen gebruiken voor hypertensie, diabetes of hartproblemen, raad ik aan de consumptie te beperken tot een halve banaan, maximaal 3 keer per week. Dit en het vermijden van het eten van bananen samen met andere kaliumrijke voedingsmiddelen op dezelfde dag, zoals sinaasappels, meloen, avocado, kokoswater, de voorkeur te geven en minder rijpe bananen die een lagere concentratie teren. Nooit bananen te eten met volle melk of kokosmelk. Dit ten minste om de 6 maanden nierfunctie testen en kaliumwaarden te laten controleren. Uw arts altijd te informeren over uw voedingsgewoonten, inclusief de consumptie van fruit.
als u ouder dan 60 bent en dagelijks bijna niet, raadpleeg dan onmiddellijk een arts. Wacht niet op symptomen in beroerte vaak zonder waarschuwing. Waarschuwingssignalen die u onmiddellijk naar de eerste hulp moeten brengen zijn plotselinge hevige hoofdpijn, zwakte of gevoelloosheid aan een kant van het lichaam, moeite met spreken of bewegen, plotseling verlies van zicht, ernstige duizeligheid, plotselinge verwardheid. Maar let ook op de tekenen van hyperkaliëmie, die aan een beroerte kunnen voorafgaan, spierzwakte, tinteling, hartkloppingen, misselijkheid, lichte verwarring. Voor familieleden die voor ouderen zorgen, houd in de gaten. Ouderen ontwikkelen vaak voedselfixaties en eten steeds dezelfde voedingsmiddelen, omdat ze altijd goed waren. Help hen een gevarieerder diep te volgen en informeer dat een arts altijd over hun voedingsgewoonten. Vervang bananen door ander fruit dat veiliger is voor ouderen. Appel zonder schil, peer, druiven met mate, aardbeien, perzik. Deze vruchten hebben een lager kaliumgehalte en veroorzaken minder snel interacties met medicijnen. Als de ouder erop staat bananen te eten, doe dat dan gecontroleerd. Een halve kleine banaan 2 keer per week, bij voorkeur 's morgens, en nooit samen met medicijnen. Maak een eenvoudig voedingsdagboek waarin u noteert wat de ouder dagelijks eet. Dit helpt de arts mogelijke risico's te identificeren en de nodige aanpassingen te doen. Deel deze kennis met andere familieleden en vrienden. In beroerte is de na belangrijkste doodsoorzaak in Nederland en de belangrijkste oorzaak van blijvende invaliditeit. Veel gevallen zouden met eenvoudige informatie als deze voorkomen kunnen worden. Onthoud, het gaat er niet om angst te creëren, maar om is geen creëren en is geen kif, maar kan gevaarlijk worden als deze onjuist wordt gegeten door mensen met specifieke risicofactoren, als neuroziek, elke dag de verwoestende gevolgen van een beroerte, verwoeste families, onderbroken dromen, verloren onafhankelijkheid. Maar ik zie ook de vreugde van families die tragedieën hebben weten te voorkomen met eenvoudige informatie en kleine verandering in de routine. Mevrouw Anna de Vries, die ik aan het begin noemde, is nu aan het herstellen. Ze verloren veel van de bewegingen aan haar rechterkant, maar met intensieve fysiotherapie leert ze opnieuw schrijven en lopen. Belangrijker nog, ze is volledig gestopt met het eten van bananen en haar kaliumwaarden zijn genormaliseerd. Er zal geen tweede beroerte komen door deze oorzaak. De heer Jan de Jong kan weer spreken, hoewel met moeite. Zijn dochters controlen nu strikt zijn voeding en hij krijgt maandelijks neurologische controle. Hij heeft het op de harde manier geleerd, maar hij heeft het geleerd. De heer Piet is bijna volledig hersteld. Iets zeldzaams voor iemand van zijn leeftijd. Hij is nu een van mijn patiënten-educatoren. Hij vertelt zijn verhaal aan andere ouder aan hulp het bewustzijn te vergroot over verborgen voedingsrisico's. Mevrouw Francisca, het succesverhaal dat ik noemde, is een voorvechter van preventie geworden. Zij helpt andere ouder vrouwen in haar gemeenschap om het belang van regelmatige medische controles en bewustzijn te begrijpen. Deze verhalen hebben mij geleerd dat geneeskunde niet alleen gaat over het behandelen van ziekten, het gaat ook over het voorkomen ervan. En preventie begint met kwaliteitsinformatie die op het juiste moment bij de juiste mensen terechtkomt.
Daarom heb ik dit kanaal gemaakt, zodat informatie die levens kan redden niet vast blijft zitten in doktersconsultaties of wetenschappelijke tijdschriften die weinig mensen lezen, zodat elk gezin toegang heeft tot de kennis die het verschil kan maken tussen een gezonde ouderdom en een vermijdbare tragieke. Als deze video één leven heeft gered, dan was alle moeite de moeite waard. Als het de ogen van een gezin heeft geopend voor het belang van regelmatige medische controles, dan heeft het zijn doel bereikt. Als het je heeft doen nadenken over je eigen voedingsgewoonten of die van iemand van wie je houdt, dan heeft het een leven veranderd. Reageer hieronder als u of iemand in uw familie regelmatig bananen eet. Deel uw ervaringen, uw vragen, uw zorgen. Laten we een gemeenschap van bewustzijn en preventie creëren. En nog belangrijker, deel deze video. Stuur hem naar uw ouders, uw grootouders, uw ooms, uw bejaarde buren. Misschien redt u wel een leven, zonder het te weten. De moderne geneeskunde heeft ongelooflijke hulpmiddelen om beroertes te behandelen wanneer ze zich voordoen. We hebben trombolytische medicijnen, spoedoperaties, gespecialiseerde revalidatie, maar niets daarvan is te vergelijken met de kracht van preventie. Niets is te vergelijken met het voorkomen van een beroerte. En vaak, zoals u vandaag hebt gezien, kan preventie zo eenvoudig zijn als het aanpassen van de consumptie van een stuk fruit. Pas goed op uzelf, pas goed op uzelf, pas goed op uzelf, pas goed op uzelf. En onthoud kennis redt levens. Tot de volgende video. En ik wens jullie een lang gezond en bewust leven.